Welkom terug en mooi dat u kijkt naar het weekoverzicht. Het belangrijkste nieuws van deze week op een rij. De meeste Zeeuwse binnensteden hangen dit jaar gewoon vol met kerstversiering. Dat zorgt voor gezelligheid en meer gastvrijheid. Maar is het in coronatijd wel gepast als mensen zoveel mogelijk thuis moeten blijven en vooral niet voor de lol moeten gaan winkelen? We vroegen het op straat in Middelburg. Ik vind dat in deze tijd een beetje gezelligheid, daar zitten de mensen op te wachten. Ja, en hopelijk brengt het ons een beetje bij elkaar. En als we allemaal op de 1,5 meter letten, dan moet het gewoon goed komen samen. Ik denk dat op zich als je met z'n allen buiten bent op afstand, moet er nog iets te doen zijn zeker. Ik bedoel, en dan is zeker zo'n kerstversiering misschien wel een beetje sfeerverhogend. En goed, ja, gewoon doen. De feestverlichting ophangen heeft niet geleid tot discussie. Wel heeft geleid tot discussie allerlei activiteiten, zoals in de media ook naar voren is gekomen. Maar de sfeerverlichting is daar geen onderdeel van geweest. Sfeerverlichting maakt zo'n stad toch altijd extra gezellig in de decembermaand. Zorgt misschien ook wel dat mensen wat eerder gaan winkelen. Maar dat is nou juist niet de bedoeling. Bent u niet bang dat het misschien een verkeerd signaal afgeeft? Nee, daar ben ik niet bang voor. Mensen gaan er toch op uittrekken om hun boodschappen te doen. Nou, daar willen we toch een onderdeeltje van meegeven van de sfeerverlichting. Een stuk gezelligheid. Daarnaast heb je ook genoeg mensen die 's avonds even door de stad heen lopen. Hun wandelingetje doen met hond, zonder hond. En die willen ook een stuk gezelligheid. En vandaar denk ik dat het geen probleem moet zijn. Jonge mantelzorgers kunnen vanaf vandaag gratis de griepprik halen. De GGD laat deze mensen nu vaccineren om de druk op de zorg zo laag mogelijk te houden. En de animo voor de prik is groot. Mijn moeder is 87, dus ja, ik zou het liefst niet willen dat ik haar met griepje besmet. Ik ben mantelzorger voor mijn vader, die is 88. Dus je wilt toch alle voorzichtigheid nemen daarin. Kijk, anders viel ik natuurlijk niet in de categorie. Ik ben nog maar 59 en dan is het toch prettig om te zeggen, nou, ik ga het toch maar doen. Mensen kunnen zich tot eind november inschrijven en we verwachten uiteindelijk dat we op zo'n 500 of 600 uitkomen wat betreft de mantelzorgers dit jaar. Veel mensen willen die griepprik. Hebben jullie genoeg? Er is geen schaarste aan vaccin en mensen die nog willen kunnen zich absoluut inschrijven, want er is vaccin voldoende in Zeeland. De politie heeft 8 minderjarige verdachten opgepakt voor de mishandeling van een man in Goes vorig weekend. De man was slachtoffer van zogenoemde pedojagers. Daarbij wordt een vermeende pedofiel in de val gelokt en mishandeld. Het slachtoffer belandde in het ziekenhuis. De verdachten zijn tussen de 14 en de 16 jaar en komen uit Noord- en Zuid-Beveland. Zijn schip heeft hij maar alvast te koop gezet. Visser Job Schot. Hij maakt zich grote zorgen over de handelsovereenkomst tussen het Verenigd Koninkrijk en Europa. Zorgeloos vissen is er dan niet meer bij. Regeren is vooruitzien, zei ze altijd. En vandaar eigenlijk heb ik gedacht van ik ga eens kijken wat mijn schip op kan brengen als er eventueel een koper is. Job Schot komt uit een vissersfamilie. Van generatie op generatie wordt het doorgegeven. Maar dat lijkt nu door de Brexit te gaan stranden. Het probleem wordt goed zichtbaar als je op de kaart even uitzoomt. De stippellijntjes geven het territoriale water van het Verenigd Koninkrijk aan. Vissers vrezen strenger controles en tegenwerking van de Britten bij een eventuele handelsdeal. Als er geen handelsdeal komt, dan is de kans groot dat er binnen die grens op het water helemaal geen net meer uitgegooid mag worden. Ik zie erbij wel een eindje hangen natuurlijk. Als echt daadwerkelijk die territoriale wateren dichtgaan, is voor ons eigenlijk het bestaansrecht een eind over. Ja, en omdat onze vangstrechten daar voornamelijk liggen. Ik zou niet weten waar we die anders, op een andere plaats waar we die gaan verwezenlijken, die vangstrechten. Want je mag niet zomaar overal vissen. Daar heb je die zogeheten vangstrechten voor nodig. Veel vissers hebben die doordat ze al van generatie op generatie op dezelfde plekken vissen. Of ze kopen ze, maar dat aanbod is schaars. Daarom staat zijn schip nu al even te koop. En het wrange is dat veel geïnteresseerden Engels zijn. Die zijn er geweest, ja. En voornamelijk Engelsen. En die denken natuurlijk, die zitten voor het blok. Hè? En die willen hem natuurlijk voor een prikkie meenemen. Maar dat gaat niet gebeuren. Nee, want daar ben ik als visser, en dat is iedere visser, dat is iedere collega van me ook. Je schip is je trots. En dat ben ik heel trots op mijn schip. Dat Zeeuws-Vlamingen tol moeten betalen voor de Westerschelde-tunnel tast hen aan in hun rechten.
Die conclusie trekt het Zeeuwse advocatenkantoor Adriaanse van der Weel naar juridisch onderzoek in opdracht van de stichting Zeeland Tolvrij. Hier klopt iets niet. Hier moet iets veranderen. Dit moet op de agenda komen en dit moet aangepast worden. Want er wordt hier gewoon inbreuk gemaakt op rechten van Zeeuws-Vlamingen. Door het betalen van tol is er verschil ontstaan tussen Zeeuws-Vlamingen en inwoners van de rest van Nederland. Want voor sommige zaken moet je Zeeuws-Vlaanderen uit en dus verplicht tol betalen. Zij moeten die tol passeren, of de Westerschelde-tunnel passeren, om toegang te verkrijgen tot overheidsvoorzieningen zoals de rechtbank. Maar denk ook aan bijvoorbeeld het CBR of het UWV of de Belastingdienst. Het advocatenkantoor ziet nu voldoende reden voor een rechtszaak. Maar ze hopen eerst dat Politiek Den Haag zelf nog met een oplossing komt. Minister Wiebes van Economische Zaken heeft de knoop deze week doorgehakt. De felbegeerde aansluiting voor windpark IJmuiden-Ver gaat naar Vlissingen-Oost. De kabel is van essentieel belang om de industrie in Zeeland te verduurzamen. Er is hier dan ook verheugd op gereageerd. Dit is natuurlijk een fantastische dag voor Zeeland. Wat dacht u toen u hoorde van deze beslissing? Ja, we wisten natuurlijk wel dat we een goede kans maakten. Maar ja, vanmorgen toen ik dit las, was ik natuurlijk wel wat blij om te zien dat het gelukt is, alle moeite. Maar we waren heel blij met die beslissing. Het was voor ons ook een beetje spannend afwachten. Maar het is niet zomaar een beslissing over een kabel. Het is ook voor de haven een heel belangrijke beslissing. Belangrijk voor Vlissingen? Nou ja, belangrijk voor Vlissingen en voor heel Zeeland. En ik denk ook voor heel Nederland. Hè? Want we spelen hier natuurlijk in onze havens een rol voor de hele Nederlandse economie. Ik denk dat het ons helpt in Zeeland, in Noordzeepoort, om onze voet te zetten naast andere havenbedrijven zoals Groningen en Rotterdam, die ook op dat vlak al belangrijke stappen gezet hebben. Wij blijven met deze beslissing zeker niet achter en dat is heel goed nieuws voor de regio. Windpark IJmuiden-Ver gaat het grootste windpark worden voor de Nederlandse kust. 2 aansluitingen gaan elk 2 gigawatt aan stroom leveren. 1 aansluiting gaat naar Rotterdam, de andere naar Vlissingen-Oost. 2 gigawatt aan stroom is net zoveel als 4 keer de kerncentrale van Borselen. Met deze grote hoeveelheid aan energie kan de industrie in de haven overschakelen van fossiele brandstoffen op deze groene energie. Bedrijven uit de gemeente Goes hebben het meeste geld ontvangen in de tweede ronde van de NOW-regeling. Die liep van juli tot augustus, blijkt uit cijfers van het UWV. De NOW-regeling is een tegemoetkoming in de loonkosten voor bedrijven die omzetverlies hebben geleden door corona. De verschillen in Zeeland zijn groot. Als je alle getallen bekijkt is het opvallend dat de grootste gemeenten van Zeeland niet het meeste geld hebben gekregen. Terneuzen heeft de meeste inwoners van de provincie en kreeg 4,8 miljoen. Dat is 6 ton minder dan de bedrijven in Vlissingen. Maar het meeste geld ging naar bedrijven in de gemeente Goes, ruim 6,2 miljoen euro. Opgesplitst naar aantal inwoners is dat per persoon 164 euro. Ook in de NOW-1-regeling hebben bedrijven uit de gemeente Goes het meeste geld gekregen. Als je de bedragen van NOW 1 en 2 bij elkaar optelt, hebben bedrijven uit de gemeente Goes ruim 27 miljoen euro aan steun gekregen. Ik denk dat een stuk ander soort bedrijvigheid ten opzichte van Middelburg, Vlissingen en Sluis. Veel minder recreatie en horeca ten opzichte van die bedrijven die daar wel gevestigd zijn in die regio. Het aantal bedrijven dat de tweede NOW-regeling aanvroeg nam enorm af. Van ruim 3000 naar ongeveer 1050. De NOW-regeling is een subsidie, maar geen gift. Nee, absoluut niet. Dat tegenover staat dat hun loonkosten ook gewoon doorlopen. Want de subsidie is bedoeld om de loonkosten te kunnen betalen van de werknemers. De grootste Zeeuwse ontvanger van NOW 2 is in deze periode Verbrugge Terminals. Het logistiekbedrijf in Vlissingen en Terneuzen kreeg ruim 8,5 ton. Een overzicht van alle Zeeuwse bedrijven die steun hebben gekregen in de tweede NOW-regeling staat op onze website. Opvallend is de afname in de gemeente Sluis. Die gemeente heeft in totaal 91% minder geld uitgekeerd gekregen dan in de eerste NOW-regeling. Maar er is een duidelijke verklaring voor. Het is echt specifiek de recreatie, horeca die daar gevestigd zijn. En in de NOW 1-periode geen omzet hadden. En in de periode 2 een hele goede seizoen gedraaid hebben. En dus geen recht hadden op een subsidieregeling. Inmiddels is de derde ronde voor de NOW-regeling bezig. Het gaat vermoedelijk de komende weken faillissementen regenen in de horeca. Dat zegt de Zeeuwse afdeling van Koninklijke Horeca Nederland na een enquête die ze hebben gehouden onder hun leden.
Veel bedrijven hebben het zwaar vanwege de coronasluiting, zegt Frank de Reu. Als ik het in één woord mag uitdrukken, zorgwekkend. Met name de continuïteit van een aantal bedrijven wordt wel een ding. Kijkend naar de tijd dat we nu al dicht zijn. Alles bij elkaar ziet er naar uit dat we 22 weken minimaal dicht gaan blijven. Lijkt het erop dat heel veel bedrijven bang zijn voor de continuïteit en dus voor volgend jaar. Ja, de continuïteit, u zegt het, u heeft eerder al gezegd, meer dan 50% staat misschien wel op omvallen. Is het de vraag of ze volgend voorjaar halen? Ja, daar ligt natuurlijk ook een stukje aan de financiering. Hè. Waar haal ik nog mijn geld vandaan? Krijg ik mijn subsidie op tijd? Kan ik bij de bank nog wat doen? Heb ik zelf nog wat geld? Elk bedrijf zit daar anders in. Maar we moeten er rekening mee houden dat er bij de helft van de bedrijven echt problemen gaan ontstaan. Ja, dat is een enorm aantal. Ja. Wat voor beeld houdt u van die gesprekken over? U heeft mensen natuurlijk ook persoonlijk gesproken. Ja, dat is heel wisselend. Soms is het dramatisch, soms is het berustend. We zien vooral de moeilijkste vind ik de jonge startende ondernemers die nog maar net begonnen zijn. En die uiteindelijk roepen van ja, hoe moet dit nou verder? Ik heb mijn droom eigenlijk in mijn handen en ik kan er niet meer verder. En dat zijn, vind ik, de lastigste gesprekken. Kijk, een ondernemer die over nu en 5 jaar zou stoppen, die kan uiteindelijk nog beslissen om nog 5 jaar door te gaan of misschien vandaag wel te verkopen. Maar die jonge ondernemers, ja, dat vind ik echt heel lastig. Ja, lastige gesprekken dus, meneer de Reu, dank u wel. Moeilijke gesprekken zijn het natuurlijk met de horeca, moeilijke situatie waar ze in zitten. Andere ondernemers proberen deze tijd ook aan te grijpen om bijvoorbeeld te vernieuwen, zoals bij restaurant 32 hier in Goes. Tijdens de gedwongen sluiting flink groeien. Dat doet 32 eten en drinken in Goes. Het café ernaast is gekocht en dat wordt nu verbouwd. Je hoort natuurlijk overal negatieve geluiden van wat doe je nou en gaat die horeca nog wel een keer open, moet het nog een keer zo wat het geweest is. Ja, we hebben er best wel eventjes lang over gedaan. Maar wij hebben toch besloten om het maar te doen voor het geval dat na de corona, daar staan we er klaar voor. Het getuigt van lef, flink investeren in een tweede zaak en een binnentuin, terwijl er nu geen geld binnenkomt. Maar dat is een bewust risico. Het voordeel is dat we dan straks een prachtige binnentuin hebben waar we de mensen kunnen ontvangen. En we kunnen ze buiten op het terras ontvangen. Nou, dus dan hebben we iets meer capaciteit met de laatste coronaregels die altijd dan gehanteerd werden. Er wordt hard gewerkt door professionele bouwvakkers, maar ook het personeel maakt zich nuttig. Muren zetten, tegelen, voegen, elektrisch aansluiten, noem maar op. Zoveel dat we kunnen doen, doen we zelf. Het is gewoon niet leuk. Je doet het liefst je eigen vak. Gelukkig ben ik handig en we hebben nog wat handige collega's die ook meehelpen. Dus ik vind het niet erg om te doen. Ik doe het met plezier voor mijn werkgever. Maar het is niet hetgeen wat je wil. Van Oosten hoopt rond Sinterklaas helemaal klaar te zijn met verbouwen. Een groot internationaal sportevenement organiseren in coronatijd. Dat kan, want de vestingcross in Zeeuws-Vlaanderen gaat begin volgend jaar gewoon door. Maar de wedstrijd wordt niet in Hulst gereden, maar op een andere locatie. De veiligheidsregio heeft toestemming gegeven om het evenement onder strikte voorwaarden door te laten gaan. En ook de gemeente Hulst heeft het sein op oké gezet. De vestingcross op zondag 3 januari mag doorgaan, alleen niet in Hulst. De organisatie van de vestingcross moest uitkijken naar een alternatieve locatie om het evenement toch te kunnen organiseren. Coronaproof, dus zonder publiek, zonder VIP's en moeilijk te bereiken. En daarom is men hier uitgekomen in het gebied van de voormalige veerhaven in Perkpolder. De vestingcross heeft na 4 succesvolle jaren promotie gemaakt. Het evenement maakt in 2021 voor het eerst deel uit van de Wereldbeker, waaraan de beste veldrijders meedoen. Het evenement trekt doorgaans tussen de 10.000 en 15.000 toeschouwers die naar de stadsvallen van Hulst komen. Maar dat kan en mag dit jaar niet vanwege corona en daarom gaat men naar Perkpolder. Het grote voordeel om het evenement hier te organiseren is dat het gebied afgelegen ligt, makkelijk af te sluiten is en daarmee kan publiek op afstand gehouden worden. En dat is veel makkelijker om dat hier te doen dan in het centrum van Hulst. Ook ziet de organisatie kansen om een mooi en uitdagend parcours in Perkpolder te bouwen. Over het deelnemersveld is nog niet veel bekend, behalve dan dat de toppers uit het veldrijden zullen meedoen. De organisatie hoopt ook dat drievoudig winnaar Mathieu van der Poel en Tour de France revelatie Wout van Aert mee zullen doen. Maar ze hebben er geen invloed op omdat de Wereldbeker een landenwedstrijd is. De gemeente Hulst zette donderdag het licht op groen voor de vestingcross, maar moet dus wel eenmalig uitwijken naar Perkpolder. Want een evenement in de binnenstad is in deze tijden onmogelijk.
Omdat we daar niet zonder publiek kunnen. Je kan heel moeilijk het publiek vermijden in de binnenstad van Hulst. Het is natuurlijk een toplocatie, daarom hebben we ook heel goed gescoord. Maar juist door het publiek is dat niet mogelijk. En we kunnen nu het gebied totaal afzetten. Dat betekent er komt alleen maar iedereen die een vergunning hebben, die worden toegelaten. Ze moeten allemaal corona-proof, dus getest zijn. Er zit een heel protocol achter om het echt zo corona-veilig mogelijk te doen. Ja, en dat kan je hier in de binnenstad niet waarmaken. Uw collega in Vlissingen moest, toen de Bing Bang Tour zou komen, moest een dag van tevoren het besluit nemen, het gaat toch niet door. Bestaat er een kans dat dit alsnog op het laatste moment niet doorgaat? Ja, die kans bestaat altijd. Dat weet de organisatie ook. Ik heb dat ook kort gesloten. Dat betekent dat als er nog maatregelen komen waar we nu geen rekening mee gehouden hebben, ja, dan is het einde verhaal. Dat is nou eenmaal zo. Maar daar hoopt de organisatie uiteraard niet op. En hoewel er dus geen publiek welkom is bij de wedstrijden, hoeft u er niets van te missen, want de vestingcross wordt live uitgezonden op televisie door zowel Eurosport als Sporza. Project Waterdune, het grote natuur- en recreatiegebied in West-Vlaanderen, loopt mogelijk toch weer vertraging op. De projectontwikkelaar wil zo snel mogelijk een camping en 300 vakantiehuisjes gaan bouwen en over een ruim jaar al open. Maar het is de vraag of dat gaat lukken. Hier bij Breskens komt natuur- en recreatiegebied Waterdune. Met 200 kampeerplaatsen, 300 huisjes en misschien een hotel. Maar zover is het nog niet en de Partij voor Zeeland denkt dat het project op niets uitdraait. Deze coronacrisis raakt iedereen, dus ook molenkaten. Dus ik vrees dat er voorlopig niks geïnvesteerd wordt. En ik hoop dat er dan op termijn wel geïnvesteerd wordt, maar ik heb mijn twijfels nog steeds. Nee, dat is niet de reactie van onze financiers. We hebben gezien afgelopen zomer dat er een enorme vraag is naar binnenlandse vakanties. Zeker aan de kust, op zo'n mooie locatie met een natuurgebied aan de ene zijde en de Noordzeekust aan de andere zijde. Ja, hebben eigenlijk onze financiers en wij zelf ook hebben volledig vertrouwen in het product en in het project Waterdune. De financiering is dus het probleem niet, zegt projectontwikkelaar Molenkaten. Toch loopt Waterdune steeds vertraging op. Het terrein had al opgeleverd moeten zijn in 2015. Later werd dat 2020. Molenkaten hoopt nu op een snelle grondoverdracht door de provincie. Ik verwacht dat dat ofwel dit jaar, eind dit jaar is, of ergens in de eerste helft van 2021. Als wij vroeg in 2021 geleverd krijgen, dan kunnen wij het kampeerseizoen van 2022 kunnen wij open zijn en de eerste gasten ontvangen. Nu is het moment dat het moet gaan renderen. Dus we moeten alles inzetten, schouders eronder. Het moet gaan renderen. Vooralsnog komt er niks van. En de risico's liggen bij de overheden en de gemeenschap eruit op voor de kosten. Maar het is nu nog niet duidelijk wanneer de provincie de grond zal overdragen. In het slechtste geval kan dat nog wel een half jaar duren. Volgens de provincie zetten alle partijen alles op alles om het project op tijd af te krijgen. Een nieuwe spoorlijn tussen Gent en Terneuzen is weer een stap dichterbij gekomen. Volgende maand tekenen Nederland en België een overeenkomst om 30 miljoen te investeren in het verbeteren van de goederenspoorverbinding. Ik zet wel even goederen tussen haakjes, want Gent en ook Terneuzen, maar ook provincie, willen dat dat echt ook een spoorlijn wordt voor personenvervoer in de toekomst. En in Vlaanderen hebben ze dat zelfs al in hun spoorvisie staan tussen Gent-Dampoort en Terneuzen. De burgemeester is blij met de stap die nu gezet wordt. Iedereen overal is op het spoor aangesloten, wij vroeger ook. Gelukkig wordt er weer geïnvesteerd. En dat is belangrijk voor onze haven en voor de ontwikkeling van de stad Terneuzen. En zo bent u weer helemaal op de hoogte van het belangrijkste nieuws in Zeeland. Fijne zaterdag en tot morgen.